We gaan genieten van Herman van Veen, die speciaal voor deze avond heeft wat hij heeft neergezet in Carré. Met alle mooie en enthousiaste artiesten die hun eigen interpretatie gaan geven aan de ode aan de natuur. Natuurlijk denk ik ook vanavond, denk samen met mijn zusjes aan mijn zusje Christina, die hier vanavond dus niet bij is, maar het zou helemaal in haar straatje zijn. Ze hield zo van muziek en van de kunsten, muziek van zijn leven. Ik wil kort zeggen waar het mij en ook het Natuurcollege wat hier voor me zit, ook vanavond om gaat. En ik wil beginnen met een gedicht voor te lezen van John Muir, de founding father van de natuurparken. De zon schijnt niet op ons, maar in ons. De rivieren stromen niet langs, maar door ons. De bomen wiegen en de bloemen bloeien in ons lichaam en in onze ziel. En ieder lied van de vogel, van de wind en de wilde storm, van de rots uit de buik van de berg, is ons eigen lied en zingt van liefde. Voor zover het gedicht van meneer Muir. Liefde, ja, vanuit het leven zelf, de natuur, waar we onlosmakelijk mee verbonden zijn en deel van uitmaken.